gewoon echt... Door me ervoor in te zetten dat de regio's die in Den Haag een beetje vergeten worden, onder de aandacht worden gebracht. Liefde is dat je de ander belangrijker vindt dan jezelf en de ander dient. Omdat voor mijn partij ik de enige Zeeuws-Vlaanderen op de lijst ben. Ik heb kleine kinderen, dus mijn slaap is me heel dierbaar. Dat is momenteel toch het vraagstuk rondom migratie en veiligheid. Dat is een gevaarlijke. Dat ik leef voor nutteloze weetjes en feitjes. Ik ben Zeeuws kampioen pubquizzen geweest. Eens. Iets meer eens dan oneens. Oneens. Sport. Een boek lezen. NOS. Meer. Nieuwsuur.